Oors hielden ze drok hoorn, zo voor de variësvakantie. Maar de meeste reisbureaus kunnen op dit stuit net volle dwaan. Dat verneemt ook Tourkoop reisbureau in Dokkum. Eigenaar Richard Knoop, zijn vrouw en 2 personeelsleden zitten al haast een jaar in die nieuwere situatie. Eigenlijk vanaf vorig jaar maart ligt de hele reiswereld eigenlijk stil. Kleine opleving gehad in juni vorig jaar. Toen mocht er weer even gereisd worden. Een aantal landen stonden op code geel. Dus we konden weer naar Kroatië, Griekenland, Canarische eilanden, Spanje en dat soort bestemmingen. Dat heeft een paar maanden geduurd tot september. En net voor de herfstvakantie stond eigenlijk alles op oranje en lag de reiswereld weer helemaal stil. En dat betekent een heel oren werkdag als oors. Dat gewoon wij een soort vakanties boekt worden, is Knoop nou vooral dwaande met de administratie. Hebben we het vooral druk met de afhandeling van de coronafoutjes. Dus administratieve afhandeling is er. En daar zijn we een paar uur per dag mee bezig. Net sinds het voortvallen van haast alle boekingen kan Tourkoopreisbureau het nog wel volhouden. De stiepe pakketten van de oerriet helpen het bedrijf er op dit stuit terug hinnen. Botswargen mag het Knoop hem dan ook net. We staan nu 22 jaar en we hebben ook 21 hele goede jaren gehad. En nu is het een jaar wat minder. En we gaan ervan uit dat als de coronacrisis voorbij is, dat mensen ons ook weer weten te vinden. Als de maatregels aan zijn weer minder streng worden, kan het zomaar wezen dat mensen weer massaal op vakantie gaan. Maar een beslissing over wanneer het van de reissector weer gewoon wordt, dat is op dit stuit nog dreig. Ik denk op zich dat de bestemmingen over zee, dus Amerika, Canada, dat het nog iets langer op zich laat wachten. Maar goed, we verwachten eigenlijk deze zomer toch dat je binnen Europa redelijk veilig op vakantie gaat.